Hartstikke mooi, hartstikke mooi. Weinig uitvallers, het is striemen meer waar, rot waar om te rennen, het is koud, het waait hard, we gaan alles afgaan, we gaan rein, we gaan hagel, we gaan zinnen, we gaan wien. Met de laatste dag, 20 kilometer, gewoon een feestje meidje. Maar dan verwacht je Joert geen uitvallers meer, laatste rit. Nee joh, als zullen mensen echt op een knippels komen, dan rennen we al hier uit, hè. Hoe is het over aan de aangang? Prima. Ja, prima. Ik heb boeten gewoon. Ik zelf wel niet tocht, maar ik get heel soepel, kan ik wel zeggen. De meesten die zullen mij meestal wel rennen. Ze denken alleen nog dat ik alleen nog maar rennen kan. Ja. Maar ik ga wel ervaren. Het is mijn 18e keer wordt dit. Je bent een ervaren renner, maar doe maak eens dan ook nog wel aardig wat foto's onderwijs. Ja, ik maak ze de foto's ook en ik zet ze jongens uit die foto op mijn nano's. U bent uitgevallen nu? Ja. Ja, mijn knie wil niet meer en dat is mijn goede knie. Ik had al een slechte knie, maar de andere knie zit nou helemaal vol met vocht. Dus het is jammer. Was dit de eerste keer dat u meeliep? 14e. Dus nee, dit is niet de eerste keer. Maar dat maakt het niet minder jammer.